Het wassende water zorgt voor een massale evacuatie van het Vicurie ziekenhuis in Venlo. Is op dit moment aan de gang. En we gaan spreken over die situatie, maar natuurlijk ook hoe het is in Noord-, Midden- en Zuid-Limburg. Hoe is het bijvoorbeeld met de dijk in Meersen? Verslaggevers op alle plekken schakelen ze daar naartoe. En we praten natuurlijk hier aan deze tafel over de situatie op dit moment vanavond en voor de komende dagen. Van harte welkom bij deze speciale uitzending van Avondgasten over de wateroverlast. Doen we vandaag vanuit de gemeente Horst en de Maas. In Zevenum zitten we, om precies te zijn. Nou, van harte welkom dus hier vanuit Zevenum, waar we de hoofdrolspelers van de komende dagen aan tafel hebben. Patrick van den Broek, van harte welkom. Ryan Palmer, burgemeester van Horst en de Maas. En Train van Enkelvoort van Roanese. Maar ook een beetje onze gast hier vanavond. Hè. Heel fijn dat je er bent. Wel aparte tijd voor jullie ook. Maar we beginnen even met de situatie natuurlijk in Venlo op dit moment. Want Wouter Nelissen die volgt de evacuatie in het ziekenhuis. Die weet hoe dat loopt. We weten dat er veel patiënten weg moeten naar andere ziekenhuizen. Dat is een hele moeilijke logistieke operatie. Wouter, hoe is de situatie op dit moment? Ja, ze gaan gestaag voort, Maurice, met het evacueren van de patiënten. Het gaat in totaal om 200 patiënten. Die hoeven niet allemaal naar andere ziekenhuizen verplaatst te worden. Sommige patiënten die worden gewoon iets eerder ontslagen uit het ziekenhuis, zoals dat dan heet. Maar er blijven er nog altijd heel veel patiënten over die inderdaad naar een andere plek moeten. En vanmiddag is dat besluit genomen om te gaan evacueren. Kijk eventjes met mij mee. Ik sta zelf bij de Maasboulevard. Als de cameraman even kan laten zien. Ik heb hier ook ruzie met een paar ganzen. Die hebben het wat hogerop gezocht. Maar wat je ook kunt zien, ik stond hier om 5:30 ook. Daarachter zie je bomen. Vanmiddag kon je daar nog fietsen en wandelen. En toen ik om 5:30 in het journaal was, toen was dat fiets- en dat wandelpad was al volledig onder water verdwenen. En het water staat nu mogelijk nog zelfs een meter hoger. En het stijgt alleen nog maar verder. En als je de camera wat verder naar rechts draait, dan zie je daar van die palen uit het water steken. En ja, normaal zou je zeggen dat zijn van die palen, weet je wel, die boten moeten keren. Maar dat zijn dus parasols. Daar zit een horecazaak, daar staat normaal gesproken een terras. Daar zitten normaal gesproken mensen te genieten van het water en de zon. Maar dat is nu absoluut niet het geval. Alles is onder water gelopen. En de piek wordt dus nog verwacht rond 3:00 vannacht. Er staan hier ontzettend veel mensen te kijken ook. Wat dat betreft houdt niet iedereen zich aan de adviezen om vooral thuis te blijven en niet te komen kijken. De hulpdiensten de ruimte te geven. Even terug naar het Vicurie. Dat ligt aan de andere kant, hier een paar honderd meter vanaf. Ook aan de Maas. En daar is dus vanmiddag begonnen met evacueren. Na een inhoudelijke goede discussie hebben we gezamenlijk besloten dat het verstandig is om geen enkel risico te nemen en het ziekenhuis te evacueren. Dat vindt op dit moment plaats. Inmiddels komt er ook sneller een piek dan wij gedacht hadden. Die zal er vannacht om 3:00 zijn. Dat is ongeveer 12 uur eerder dan wij gedacht hadden. Dus dat betekent ook dat de evacuatie is versneld. Ze komen uit Gelderland, uit Brabant, overal komen ze vandaan. Komen hier naar Venlo om dus zo'n 200 patiënten te vervoeren. Die worden naar omliggende ziekenhuizen in de omgeving gebracht. Onze spoedpatiënten worden omgeleid naar omliggende spoedcentra. Zwangeren kunnen niet in ons geboortecentrum Noord-Limburg bevallen, maar zijn aangewezen op andere geboortecentra. Ik merk trouwens overal vandaag dat mensen hebben van actie. We gaan dit varkentje wassen, we gaan deze actie doen in het ziekenhuis. Volop zijn ze bezig en we hebben ook een aantal ambulances weg zien rijden. Dus hier in Venlo zijn ze mee bezig. Ja. Ja, ongelooflijke beelden die ook voor heel lang op het netvlies zullen blijven staan. Zeker natuurlijk die beelden zojuist bij Wouter Nelissen. Die melden dat de piek in Venlo eraan komt. En dan is het altijd goed om de dijkgraaf aan tafel te hebben. Kunt u ons een beetje een indicatie geven van hoe die piek zich dadelijk verplaatst in de Maas? We zitten natuurlijk Roermond, Venlo, maar we krijgen ook Afwerding, Gennep, Mook. Hoe gaat het? Ja, laat ik vooropgesteld zeggen, dat is voor een heel belangrijk gedeelte koffiedik kijken. Want wat we nu meemaken zijn eigenlijk 3 crisissen bij elkaar.
en enorm veel neerslag in Zuid-Limburg. En die beken, de Roer, de Geul, waar ontzettend veel water gekomen is. En dan nog eens een keertje de Maas die heel snel heel erg veel water aanvoert. Stand van zaken is nu dat wij in Roermond morgenmiddag rond een uur of 5, 6 daar echt de piek verwachten. In Venlo zal die piek zijn op zondagnacht rond een uur of 5. Je zou bijna zeggen, is het nu 5 uur of 5 over 5. Maar het zijn allemaal inschattingen. En 2 dagen later zal dat in Gennep zijn. Men heeft hier nou gekozen om te evacueren. Een hele verstandige keuze. Better safe than sorry. En ook wij hebben als waterschap heel preventief, heel snel op 200 plekken in Limburg demontabele keringen geplaatst, pompen geplaatst. We zijn er 3 dagen geleden mee begonnen. Dag en nacht doorgewerkt, zodat we vanavond om 7 uur konden zeggen, alles staat gesteld. Voor het water, wat nu door heel Limburg gaat denderen. Ja, maar als ik u goed beluister, is die piek in Venlo dus iets later. Hè? Later dan de 3 uur waaraan Wouter Nelissen juist refereerde. Dat is dan niet het meest gevaarlijke punt, die piek? Of begrijp ik dat dan verkeerd? Nou kijk, zo'n piek stuurt vooruit. Hè. Je ziet nu eigenlijk ook al in Venlo is het al hoog. Nou, ik ben zelf vanmiddag in Ooiewansum geweest. Daar stond ook al heel veel onder water. Je ziet ook dat de systemen die we bedacht hebben, dat die werken. Dus dat stuurt vooruit. Dus het is eigenlijk een heel langgerekte piek die je hebt. En de echte piek van 3300, die komt op de tijdstippen die ik net heb aangegeven. Ja, Trent van Enkenvoort, voor jou ook een eigenlijk een hele rare week. Ten eerste, Theo Joosten, ook bij jullie in de band, die zit aan de roer. Die zit aan de roer. Ja, hij is, volgens mij gaat het net goed bij hem, dus, maar hij woont aan de roer. En volgens mij is hij wel geëvacueerd, dus dat wel. Hij is het huis uitgegaan. Dus vanmiddag hadden we nog berichten van dat hij een filmpje aan het maken was. Dus dat het water echt tot aan tot aan de voordeur stond. Hij heeft ook zandzakken gesleurd. Ja. Dus ze zijn flink bezig. Heavy, ja. En dan is het sowieso natuurlijk een moeilijke tijd. Want jullie hebben 2 jaar geleden nog met Peter R. de Vries en de familie van Nicky Verstappen een programma gemaakt samen. Vlinder gespeeld. Ja, het was gistermiddag. Dat moet er wel ingehakt hebben. Ja, gistermiddag was het een beetje een vreemde middag. Want we hadden ook overleg met elkaar. Omdat we vanochtend besloten hebben om het startconcert dat wij 14 augustus zouden houden, om het niet door te laten gaan. En die vergadering was gistermiddag. En dan overleg je en dan kijk je opeens op je telefoon. En dan zie je opeens dat Peter R. de Vries overleden is. En dan besef je eigenlijk dat je 2 jaar geleden aan dezelfde tafel zat met Peter R. de Vries en de vader, moeder of de familie van Nicky Verstappen. En dat die man opeens er niet meer is. En dan denk je, oh, hij zat gewoon aan deze tafel en opeens is het gedaan. Dus het is een hele vreemde tijd van ups en downs allemaal. Dus, ja, emotioneel inderdaad een echte rollercoaster. Ryan Palmer, ook hartstikke fijn dat u er bent als burgemeester van Horst en de Maas. Hoe is het in Grubbevorst bijvoorbeeld aan de Maas? Ja, misschien eigenlijk wel een soort doorsnede van wat hier ook gezegd wordt. Hectisch, gelaten en ik vind het wel mooi, heel veel veerkracht bij mensen. Dus die zetten hun zorgen om in actie en die gaan gewoon handelen. En die gaan slepen en sjouwen en alles wegzetten, hoger zetten. Voren heel nauwgezet ook de waterstanden en de informatie die tot hen komt. En zitten dan te berekenen van wat zal dat voor hier betekenen. En dat hebben we toen en toen ook gehad. En misschien dat het dan er net langs gaat en zo. Dus ja, dat is een beetje het beeld. Die periode van 93, 95 met die overstromingen. Zit dat nog in het collectieve geheugen als een soort collectief trauma? Waarbij de mensen waarvan ze weten van oké, we moeten voorkomen dat het wordt zoals toen? Ja, zeker. Ja, dat wel. Je merkt wel dat er is best wel wat romantiek waarmee ze over die periode praten. De mensen die dat echt heel actief hebben meegemaakt. Die dan precies aan kunnen wijzen tot waar het water is gekomen. En die nog eigenlijk met een soort romantiek over het bootje en over hoe het dan toen ging op die eerste verdieping kunnen spreken. Maar inderdaad wel vanuit het idee dat moeten we niet nog een keer meemaken. Ja, wat toen wel duidelijk was natuurlijk, werd meteen een inventarisatie gemaakt. Wat kunnen we doen om dit te voorkomen? En er werd gekeken, wat zijn de zwakke plekken? Die werden uiteindelijk geïnventariseerd en daarvan werd gezegd, we moeten daar iets aan doen, we moeten daar actie op ondernemen. Maar er blijft nog altijd, zoals gisteren bleek op de persconferentie, een aantal zwakke plekken in dat Maastraject, in die kilometers die er door Limburg gaan. En dit is dan uiteindelijk de uitkomst. Ik zei dat er nog een aantal zwakke plekken zijn. Wij proberen die op dit moment op die goede manier in kaart te brengen. Zwakke plekken langs de Maas is al ruim 25 jaar een nachtmerrie voor het waterschap. Enkele jaren geleden, toen de ramp van 1993 werd herdacht, maakten we een voorlopige balans op.
En de dijkgraaf was toen allesbehalve optimistisch. Mijn rampscenario is dat ik net zoals nu geïnterviewd word, maar dan midden in het water. En dat een journalist als jij aan mij vraagt van wat heb je nou al die tijd gedaan daaraan? En dat is wel mijn nachtmerriescenario. En het is ook waar ik mijn motivatie uit vandaan haal. En waar we ook als waterschap Limburg onze motivatie uit vandaan halen. Om nu ook echt uptempo de boel veilig te maken naar Limburg. Echt veilig dus, maar dat zijn grote delen van Noord-Limburg nog steeds niet. Dit is een kaartje van 2018, waar alle locaties op staan waar nog volop gewerkt wordt. Enkele grote projecten zijn inmiddels afgerond, zoals bij Ooijewansum en in Neer. Maar op andere plekken moet er nog van alles gebeuren om natte voeten in de toekomst te voorkomen. En dus wordt het de komende dagen billen knijpen als we zien welke watermassa zich zal verplaatsen richting het noorden van onze provincie. 3750 kubieke meter per seconde is de allerslechtste nachtmerrie. Zeker als je weet dat er gemiddeld in de zomer maar 125 kub per seconde stroomt. De cijfers van 1993 en 1995 vallen daarbij helemaal in het niet. Ja, Patrick van den Broek, die weet welke vraag eraan komt nu. Want wat heeft u de afgelopen 26 jaar gedaan? Oh, ik dacht dat je wilde gaan vragen van hoe heb je de afgelopen dagen geslapen? Dat is weinig en ook slecht. Nee, heeft mezelf voorgezet. De afgelopen jaren, Waterschap Limburg bestaat trouwens pas 4 jaar, hè? Sinds 2020 of sinds 2017 dat we bestaan. Onze voorgangers hebben er al hard aan gewerkt. Er zijn nog 15 plekken waar aan gewerkt wordt. Daar staat een programma op, daar hebben we het geld voor. Er wordt knetterhard aan gewerkt door de portefeuille die je net gehoord hebt. En de verwachting is nu dat in 2025, 2026 dat we dan ook Limburg wat dat betreft af hebben. Dat gezegd hebbende ben ik er ontzettend trots op. De systemen die we nu al gerealiseerd hebben. We moeten nog afwachten hoe het nu uiteindelijk allemaal gaat werken. Hè? Want het is nu net aan Maastricht voorbij. Je ziet dat de grensmaas daar goed gewerkt heeft. Ook de demontabele keringen die we daar neergezet hebben, dat die goed gewerkt hebben. We komen nu rond en we zullen de komende dagen merken hoe goed de systemen die we gemaakt hebben, hoe goed die ook functioneren. Dus in die zin is het echt een stresstest die we nou hebben. Want het is ongekende variëteit aan maatregelen die we genomen hebben. Rivierverruiming, dijken natuurlijk, kades, zelfs een stukje wand die op komt drijven. En allemaal die maatregelen, dat is nu echt een stresstest. Voldoet het of niet? Ja, we kunnen gaan kijken naar een van die stresstesten, naar een van die projecten in Neer. Dat is een van die voorbeelden eigenlijk van die projecten van het waterschap. Er was er bijvoorbeeld ook eentje in Ooijewansum, die zien we straks. Maar die in Neer was wel een hele speciale. Dat was een project waarbij er gewerkt werd met eigenlijk een soort glazen kering. Die werd geïntroduceerd afgelopen jaar in november van 2020. En daarvan was iedereen benieuwd van ja, hoe gaat dat eruit zien? Hoe wordt dat voor de omgeving? En hoe gaat het dadelijk functioneren? Het project dus in Neer uit het archief van Limburg Centraal. Gewapend glas, dat bestaat uit 5 lagen, werd eerder getest in Delft. Het feit dat het in de kerende hoogte zit van de kering, dus dat er ook echt dingen tegenaan kunnen botsen, is wel uniek voor Nederland. Er is wel wat vaker wat glas gebruikt in keringen, maar niet op deze manier. Op 15 plaatsen tussen Torren en Gennep wordt nog volop gewerkt. Maar het zal nog wel 5 jaar duren voordat heel Limburg beschermd is tegen overstromingen van de Maas. Het zijn verschillende oorzaken natuurlijk. Je moet eerst gaan kijken van wat je nou precies wil, waar je het wil. Je moet gaan kijken hoe je het wil. Wil je dat met dijken doen? Wil je dat met dit soort keringen doen? En je moet de financiën regelen. Het is voor een heel groot deel rijksgeld. Het waterschap draagt er zelf ook een stukje aan bij. Dat moet allemaal geregeld worden en dat kost veel tijd. En ja, misschien nog wel het allerbelangrijkste. Je moet ook goed in overleg met de omgeving, met de bewoners. Kijken dat het ook voor hun op een goede manier ingepast wordt. Ja, er werd al gerefereerd aan het Rijksgeld. En de baas van het Rijk die was vandaag hier in Limburg. Mark Rutte was in Venlo, nu in Roermond. En Wouter Nelissen die was erbij toen de premier, of de demissionaire minister-president, zo moet ik het eigenlijk zeggen, Venlo bezocht. Hoe was het, Wouter? Nou ja, voor heel veel mensen was het toch prettig om hem hier te zien. Omdat Rutte die kwam natuurlijk langs om met eigen ogen te kijken wat voor schade dat hoge water allemaal kan aanrichten. Maar ook om de Limburgers een hart onder de riem te steken. Hij gaf bijvoorbeeld ook L1 complimenten als rampenzender. En, dat is natuurlijk altijd fijn. Dat is ook wel een beetje des Ruttes natuurlijk. Om dan complimenten uit te delen. Maar hij prees de Limburgers en de manier waarop we hier elkaar helpen. En hij sprak ook met ondernemers, een aantal gedupeerde ondernemers uit Venlo. Want ja, het hoge water, daar hebben we het natuurlijk nu over. Maar
wat er de komende dagen natuurlijk een grote rol gaat spelen in de discussies, is wie gaat dit straks allemaal betalen? Want er is een enorme hoop schade. Horeca-ondernemers bijvoorbeeld hadden net de coronacrisis achter de rug en zien nou hun hele restaurant, hun hele kroeg soms onder water verdwijnen. Hadden die coronacrisis bijvoorbeeld gebruikt om de zaak te verbouwen en kunnen nou al dat meubilair, als dat 2 dagen onder water heeft gestaan, gewoon in de container gooien. Maar er is hulp onderweg, zo zei Rutte vandaag hier in Venlo. Ja, wat we natuurlijk gisteren gedaan hebben, stap 1 is heel belangrijk dat we hebben gezegd, de situatie is niet alleen rampzalig in Limburg, maar het is ook formeel een ramp in de zin van de wet op de veiligheidsregio. Dat betekent dat er ook geld beschikbaar is voor materiële schade als achtervang op wat eventueel de verzekeraars doen. Er horen allerlei regeltjes bij, die gaan we heel precies nu uitwerken. Wat er verder nodig is, dat moeten we gewoon de komende weken met elkaar in kaart brengen. Ik wil nu niet hier grote aankondigingen doen, want we moeten eerst gewoon bezien wat nodig is. Ook wat de coronasteunpakketten, hoe die helpen. We moeten het even allemaal met elkaar in samenhang bekijken. Ja, al dus de demissionair minister-president. En Ryan Palmer, de burgemeester van Horst aan de Maas, die kreeg net een appje binnen op zijn telefoon, of in ieder geval het begon te trillen. En blijkt dat dat meteen inderdaad een brief is van het kabinet. Wat stond erin? Stond in dat de Rijksdienst voor Ondernemend Nederland in ieder geval deze regeling gaat uitvoeren. En dat er inderdaad nog het nodige uitgezocht moet worden over hoe het precies gaat lopen. Maar dat de regeling er in ieder geval komt. Ja, en dan is het in principe zo dat de mensen die verzekerd zijn, die zijn verzekerd en die kunnen daar hun dekking krijgen. Maar de mensen die daar buiten vallen, die zouden een beroep kunnen doen op deze regeling. Minister-president zei het ook volgens mij net, redelijkerwijs niet verzekerbare schade. Ja, correct. Ja. En heeft u al een idee waar die mensen zich zouden moeten melden? Gaat dat via de gemeente of gaat dat via de nationale In ieder geval is het altijd goed om bij ons ook te melden hoe het ervoor staat met je. Wij houden het ook netjes bij. Maar RVO gaat dus de regeling uitvoeren. Dus ik denk dat daar een loket ingericht zal worden waar mensen dan hun aanvraag kunnen doen. En stond er al iets bij van termijn? Nee, zo snel heb ik hem niet kunnen lezen, de brief net. Het zal er ongetwijfeld bij staan en ik hoop dat die informatie snel komt. Want er zijn behoorlijk wat mensen die getroffen zijn. Niet alleen hier natuurlijk, maar zeker ook in het zuiden. En ik kan me voorstellen dat niet iedereen daar even goed voor verzekerd is. Nee, en het is duidelijk dat hier, je weet niet natuurlijk hoe het gaat lopen. Dus in die zin goed dat er wat dat betreft duidelijkheid komt. Trein, ik ga naar jou toe. Met natuurlijk jullie nieuwe album als Rowanese. Wat ook natuurlijk een beetje getekend is door de coronasfeer, door de coronatijd. Ja. Maar nu ineens nieuwe relevantie krijgt met deze catastrofe. Ja, dat klopt. Ja, het is heel raar, maar vanmiddag kwam het album binnen op nummer 1 van de albumcharts. Om 3 uur. En op datzelfde moment krijgen wij een appje van Theo, ik sta water te scheppen. Dus dat is die rollercoaster waar je in zit. Hè. Je hebt vreugde, er is verdriet. En kijk, dit staat in schril contrast met wat er aan het gebeuren is. Hè. Dus, maar ja, de coronatijd hebben wij ook op onze manier kunnen benutten door een album te maken. En we zijn aan de andere kant ook wel trots dat we nu op 1 binnenkomen. Dus dat is wel een fijn gevoel. Al is het wel een beetje dubbel op dit moment. Ja, maar ik zie wel de teksten. Daar zit natuurlijk toch wel een aantal nummers in die... Je kunt ze altijd interpreteren natuurlijk zoals je wil. Maar als je ze op die manier wil zien, als een nieuwe start, een nieuw begin, een nieuwe lente, de rug rechten, weer opnieuw starten, dan vind je dat wel terug? Ja, ons album heet ook onderaan beginnen. En je moet telkens weer ook steeds weer vooraan beginnen om hoger op te komen. En ja, dat zal nu, denk ik, vrees ik ook wel met deze ramp ook wel zijn. We moeten weer onderaan beginnen om te kijken hoe we verder komen. Maar dat is wel ons motto geweest. Dus ieder optreden is voor ons ook altijd onderaan beginnen. Ja, dat stralen jullie wel uit. En dat is natuurlijk ook het mooie van Rowanese. Dat maakt de band ook natuurlijk al zo succes. Hoe lang alleen? Gaan we naar richting de 36 jaar. 36 jaar, ja. Ik heb me nog herinneren uit de studententijd in Nijmegen. Toen begon het eigenlijk net. Kwamen net die t-shirts kwamen in. Maar goed, of uit? Nee, toen nog in. Als ze nat werden van bier, dan gingen ze uit. Maar in ieder geval, dit is een van die nummers die ze vorig jaar zongen bij eigenlijk een speciaal concert. Ja, toen nog. Een slotconcert zonder publiek was dat. Ja. En dan maakte hij alleen opname van dit is onderaan beginnen. We hebben maar een plan, elke wedstrijd winnen, toch komen we vandaan, onderaan beginnen. We winnen, we winnen. Winnen, winnen. Winnen, winnen. Winnen, winnen. Onderaan beginnen.
Onderaan beginnen inderdaad. Trein, we hadden het net over dat concert in augustus. Daarvan hebben jullie gezegd van ja, dat stellen we toch even uit. Hoe ziet het er nu uit? Ja, hoe ziet het eruit? Er is gewoonweg geen antwoord op dit moment. Dus het kabinet heeft ook gezegd, we komen pas 13 augustus bij elkaar. En ons eerste optreden was 14 augustus. Ja, en wij kunnen... Ja, dit kun je niet door laten gaan. Allemaal toeleveranciers en allemaal die zijn aan het wachten. En voor de rest, ja, we moeten afwachten. Want we kunnen wel, laat het zo zeggen, we kunnen geen ijzer met handen breken. Hoe doen ze dat? Ja. Dus wat dat betreft, het zal onduidelijk zijn wat het geeft. Dus, ja. Meneer Palme, wat denkt u? Want u zit er wat dat betreft nog een beetje opportunistisch in, zal ik zeggen, wat betreft die regels. Eigenlijk meer kijken dan wat er mogelijk is, dan wat we moeten beperken. Wat denkt u? Ja, ik zou graag willen dat ik er iets over kon zeggen, maar het is precies wat Trent zegt. Het is koffiedik kijken, geen idee. Wat je zegt is terecht, het is overigens niet opportunistisch, maar veel meer gewoon kijken naar wat gebeurt er nou. En volgens mij was het de bedoeling dat we niet met z'n allen tegelijkertijd in het ziekenhuis zouden komen. Om het even simpel uit te drukken. Nu zie je dat er weer gereageerd wordt op besmettingsgraad en op aantal besmettingen. Nou, dat kan, dat hebben we altijd gezien. Ik zou daar anders in zitten, maar goed. U zegt je zou iets meer moeten sturen op de ziekenhuiscijfers. Correct, ja. En niet op de besmettingscijfers. Correct, dat is eigenlijk een jaar geleden al. Nou, die zijn natuurlijk heel ernstig geweest. Het is ook goed geweest dat er dan maatregelen zijn getroffen. Maar ja, ik snap heel goed dat niet alleen voor degene die het moet doen op het podium, maar ook voor die hele sector en al die industrie die daarachter zit, de mensen die daarin werken en ook gewoon wij die daar met z'n allen heel erg graag weer naartoe zouden willen. Ja, zou ik toch hopen dat we wat meer duidelijkheid zouden kunnen geven en wat meer perspectief zouden kunnen bieden. Ja, dat signaal is duidelijk. We gaan naar Frank Monen, die staat in Roermond. En daar is de minister-president op dit moment ook naartoe. Zou naar de Roerkade gaan. Frank, is die al onderweg? Sterker nog, hij is al aangekomen op de markt. Net een kwartiertje geleden is hij hier ontvangen door het college van Roermond. Ze zijn even naar binnen in het stadhuis. Eventjes onder elkaar, privégesprek. Op de hoogte brengen natuurlijk van de situatie in Roermond. En dan gaan ze zo meteen naar buiten. En dan gaan ze ook naar de Roerkade. Misschien kunnen we even de markt laten zien hier, de terrasjes. Laat maar even kijken, want hier is het vrij rustig. Voor een vrijdagavond vind ik dit erg rustig. Maar ik heb begrepen, ja, het heeft natuurlijk wel met de situatie te maken. Heel veel mensen zijn op een andere plek. Heel veel mensen kunnen dit niet bereiken. Kortom, heel veel mensen hebben andere problemen. En dat is de reden waarom het hier op dit ogenblik erg rustig is. Zometeen zal minister-president Mark Rutte dus naar buiten komen. Daar is de uitgang en tevens ingang. En dan zullen we hem volgen richting de Roerkade. Daar wil hij eigenlijk het contrast zien tussen aan de ene kant de mensen die op het terras zitten, want dat is gewoon open. En aan de andere kant de ellende eigenlijk die het water met zich meebrengt. Dus dat is dan waarschijnlijk mooi in beeld te brengen. En dat is ook het verhaal wat Roermond aan Rutte wil meegeven. Dankjewel Frank, we komen zo dadelijk bij je terug. Zo gauw Rutte naar buiten komt, dan schakelen we opnieuw terug naar Roermond. Ondertussen is Tom Doesborg aangeschoven, mijn collega, vandaag actief op het watergebied. Maar Tom, dat was je ook actief op het watergebied. Ja, maar dat was je in 93 en 95 ook al. We hebben je naast de burgemeester van Horst aan de Maas gezet. Ja, als buurman. Want jullie waren voorheen ook buurman. Ja, buurman en buurman. Ja, inderdaad. Maar Tom, je was dus ook al actief eigenlijk bij die overstromingen. Ja, ik was net in dienst bij de omroep. Ja, ik was eerst tijdelijk in dienst. We hadden we eerst de aardbeving van 92. Dat was al voor jonge journalisten natuurlijk al iets om mee te maken. En daarna, het jaar erop, hadden we een overstroming en binnen een jaar eigenlijk de tweede. Ja. Dus, denk je dat die herinnering van die jaren, van 93, 95, een rol speelt op dit moment? Bij mijzelf of bij onze collega's? Eigenlijk bij iedereen, want je merkt bijvoorbeeld wel, heel vaak valt het woord preventieve ontruiming. Hè? Ja. Met de gedachte van we willen toch echt voorkomen, bijvoorbeeld bij Vicurie, dat het verpleegkundig personeel weer met bootjes naar het ziekenhuis moet. Ja. De inventarisatie is wel, het risico is minimaal, toch wordt er ontruimd. Ja, ze hadden natuurlijk ook die weg die daar een beetje in een laagte ligt. Hadden ze natuurlijk afgelopen jaren ook eens wat hoger kunnen leggen. Dan heb je die bootjes niet nodig. En dan hou je natuurlijk toch de verbinding met dat ziekenhuis. Maar goed, dat zijn misschien kleine dingetjes die natuurlijk toen anders waren. Ik zie wel een overheid die wel eerder reageert, die eerder besluiten neemt. Dat was toen in 93 was het echt een complete overval. Het was ook een andere tijd natuurlijk. We hadden nog geen telefoons. Er was alleen radio.
Op de radio werd ieder uur werden de waterstanden voorgelezen. Ja, dat was een hoogtepunt. En dan pak je je app en dan zie je van, om de 2 minuten dan is het. En het was 20 graden kouder. Hè? Ja, zeker. Maar het overviel iedereen aan alles compleet. Hè. Ik weet nog, in Arsen vroegen ze om militairen en dat heeft dagen geduurd voordat ze er waren. En daar is het ook vreselijk misgegaan. Er zijn burgemeesters opgesneuveld op hoogwater, dat kan ook. Dus ja, en voor journalisten, voor verslaggevers ook. Het is wel goed dat iedere generatie verslaggever eigenlijk een beetje... ik gun geen hoogwater, maar journalistiek gezien is het wel iets. Je leert plaatsen kennen, je leert mensen kennen, je snapt wat voelwammes is. Ja, ik heb vandaag de hele dag voelwammes gehoord. Dat is fantastisch toch? Journalistiek gezien. Ja. Ik merk wel een heel groot verschil. En als je naar Zuid-Limburg kijkt, dat is echt gewoon een rampgebied. Ik ben vanochtend nog in Ooijewansum geweest. En als je dan daar met de mensen spreekt van... en heb je er vertrouwen in, hè, de maatregelen die nu getroffen hebben... maar ik kan me 93, 95 nog wel goed herinneren. Dus daar zit wel zo'n zorg in. En dat zie je ook bij overheden. Van, iedereen heeft dat nog in zijn geheugen zitten. En dat niet nog eens een keertje. En als je dan moet kiezen tussen gaan we wel of niet evacueren... dan is eigenlijk de enige juiste keuze wel evacueren. Omdat dit hoogwater weer zo extreem is. Extremer dan in 93, 95. Je zou je eigenlijk eens moeten voorstellen... als je het hebt over maatregelen die al getroffen zijn... Stel je eens voor dat we ze niet hadden en we dan dit hoogwater hadden. Dan had je echt een grotere ramp dan 93, 95. Nou ja, het water is 30% meer water gaat er door de Maas. 2700 kuub per seconde toen, 3700 nu. Hoe heeft u toen die tijd beleefd? Ik woonde toen zelf in Kerkrade en mijn vrouw die kwam uit Venray, dus ik ging gewoon vrijen in die tijd. En wat ik nog een van de meest indrukwekkende momenten vond, dat was ik reed over de Napoleonsbaan. Ik reed neer binnen en ik dacht, links en rechts water van die weg. Wat is dat toch? Dat is toch hoogwater bij die Maas? Wat moet hier nou dat hoogwater? Dat je dan niet realiseert dat als die Maas zo hoog staat, die beken die willen hun water ook kwijt. Dus je kunt dat Maaswater wel keren. Maar als die beken hun water niet kwijt kunnen, krijg je alsnog wateroverlast. En daarom dat we op 70 plekken in Limburg pompen hebben geplaatst om het rivierenwater over de dijk heen te pompen. Om ook het land echt droog te houden. We gaan naar Bas Dingemansen. Die staat in Geulen, waar natuurlijk de hele dag... een beetje paniek was toch wel, omdat de dijk bij het Julianenkanaal dreigde door te breken. Die werd gedicht, maar provisorisch. En er zou een helikopter komen om te kijken, hoe zit het met die dijk? Hoe is die situatie op dit moment, Bas? Nou, de situatie is zo dat het dus nog wachten is op de helikopter. Die komt inderdaad met een infraroodcamera, komt die straks kijken of dat gat eigenlijk voldoende is gedicht. En dat de mensen die dus geëvacueerd zijn, onder andere uit de onderkant van Geulen, uit Bunde, of die vannacht nog terug naar huis mogen. Maar ze houden er dus rekening mee dat dat niet het geval is. Sterker nog, de kans is best reëel. Misschien willen mensen al naar bed natuurlijk eerder. En dan zijn er dit soort opvanglocaties hier. In Moorbeek is net boven Geulen ligt dat. Daar zitten nu zo'n 10, 15 mensen die al worden opgevangen. En het is nu wachten op de veldbedjes. Iets verderop hier in de straat is een mooie grote gymzaal. Daar worden die bedjes dadelijk geplaatst. En dan kunnen die mensen, als het dadelijk nodig blijkt, kunnen ze daar gaan slapen. En ondertussen krijgen ze hier een lekker kopje soep. En ik heb al een buffet gezien binnen. Dus er wordt in ieder geval goed voor die mensen gezorgd. Maar het is nog even de vraag of ze hier gaan slapen. En of het dus goed komt met de dijk vannacht. Nou, nu je het buffet hebt genoemd, nu zal het misschien wat drukker worden dan voorheen. Maar voor wat betreft jouw dag, Bas, want het was natuurlijk wel een hele hectische dag met dat signaal wat op een gegeven moment kwam. En dat water, wat inderdaad Maaswater bleek te zijn, dat onder dat Julianenkanaal door werd geperst, eigenlijk geduwd. Hoe was die dag voor jou? Maar die dag voor mij die begon in Valkenburg, vanochtend om 7 uur al. En ik ben geschrokken, ik heb wel wat gezien in de afgelopen jaren, maar ik ben echt geschrokken van wat ik daar zag. Het leek een beetje op oorlogsgebied, als ik het zo mag omschrijven. Overal lag puin, ik zag huilende mensen op straat. Maar in de loop van de dag, ik ben er toch wel tot ergens in de middag geweest, zag ik ook weer de spirit terugkeren. Mensen die elkaar gingen helpen, echt van de kleinste kinderen tot mensen van ver in de 90 die nog goed ter been waren. Iedereen hielp elkaar. En dat zie ik hier toch ook wel een beetje terug. Ik ben vandaag in Itteren geweest, Bulgaren.
De mensen zoeken elkaar op en waar ze elkaar kunnen helpen, ja, dan doen ze dat ook. En nou goed, als ik dan iets positiefs mag halen uit deze dag, dan is dat toch een hele dikke plus. Vanmiddag zijn we een man of 20 aan de gang om alles voor schoon te krijgen. Een hele erge verschrikking. Meer kan ik niet zeggen erover. Dus binnenin hebben we niet alles op het droge kunnen zetten. Dus ja, alles is naar de knoppen. Als je hier zo binnenkomt zo op die vroege ochtend en dan ziet wat je hier aantreft, dan word je inderdaad niet vrolijk van. We wisten natuurlijk dat het erg was, maar als je dan hier aankomt en dit ziet, ja, dan schrik je zeker van. Ja. Ik was vroeg wakker, ben ik een rondje hier gelopen. Het was triest voor te zien allemaal. Ja, nu gaan we met volle moed weer verder en gaan we proberen het water eruit te krijgen hier. Nou, grote emoties dus in Valkenburg, waar het water heel erg snel opkwam. En eigenlijk zo onverwacht dat mensen bijvoorbeeld hun auto op het Walramplein hadden staan. En die een paar uur later, nadat ze waren gaan kijken, gewoon zagen wegdrijven. Ook geen zandzakken voor de deur. De dijkgraaf past misschien aan de vraag van, was dit te voorzien dat het in Valkenburg zo snel zo uit de hand zou lopen bij de geulen? Absoluut niet. Het is, maar dat zei ik al aan het begin van deze uitzending, het zijn eigenlijk 3 crisissen bij elkaar. Ook in Geulen, in de Geulen en de Gulp, ongekend grote hoeveelheden water in een ongekend snelle tijd. En hetzelfde geldt ook voor de Roer. Het zijn ongekende situaties. Die zijn nog nooit voorgekomen in de historie van Limburg. En dit zijn verschrikkelijke beelden vanuit Limburg. Kijk ook maar eens wat er en in België gebeurd is met dodelijke slachtoffers en in Duitsland. En het komt uiteindelijk allemaal bij elkaar in Limburg. Want het komt 75% van onze grens aan het buitenland en dat komt bij ons terecht. En dan ook nog eens een keertje in die Maas. En dan moet het nog eens een keertje door die flessenhals van 180 kilometer Limburg. Dus ongekend. Ja. Bas Dingemans die refereerde al even aan het gevoel van saamhorigheid wat zich ineens manifesteerde. Niet alleen in de straten van Valkenburg, maar ook in Meersen, in Geulen, ook in Roermond. Maar met name in Valkenburg kwam het uiteindelijk op één plek samen in de kerk. Het was de prachtige kerk die daar is, het Rijksmonument uit 1228 moet ik zeggen. De Nicolaas en Barbara kerk. En dit is de ravage bij die kerk. Werd ooit nog een keertje gerestaureerd door Pierre Kuipers en zijn zoon Jozef. En hier wordt er op dit moment geveegd. Want 1,20 meter stond het water. U ziet het aan de deur hoe hoog dat water stond. Dat lijntje, dat is het niveau van het water in die oude kerk. Zowel voor de katholieken als de protestanten eigenlijk. 3 eeuwen lang. En dit is wat er over is van die Nicolaas en Barbara kerk. De oude kerk, zo wordt die ook genoemd in Valkenburg. Zoveel emotie zit er ook nog aan. En dit zijn de trieste beelden. Maar ook de grote groep vrijwilligers die er kwam om te helpen. Om op te ruimen en om opnieuw vanaf vandaag een nieuwe start te maken. En dat deed goed. Hoe heb je nog mensen behoefte aan? En jullie die dadelijk komen helpen met een emmer met water, spoons en alle meubilair af te wassen. Bidstoel, klapstoel, kerkbank, alles zit onder de trats en dat moet zo gauw mogelijk er vanaf. En daar kunnen de meeste lui nog bij gebruiken. En wie staat er de saai in op dit moment? Daar gaat er niets van te zeggen. Maar we komen nu pas tegen dat tegels was liggen in de kerk. En het meubilair en beelden, dat moet de komende weken over dat pas merken. Ja, dat is dan toch goed om te zien, om iedereen inderdaad een hart onder de riem te steken. Dat gevoel wat dan ontstaat, misschien ook echt Limburgs, Tom. Want je ziet het ook op andere plekken. Ja, ik kom naar het velden. Mijn ouders moeten weg uit het gebied waar ze wonen. En als je die kent, die zitten nu te steggelen van wat doen we niet. Dus dat is daar heel gezellig. Maar ze komen er wel uit. Maar je ziet daar dus ook Artsen-Velde, de oude gemeente Artsen-Velde heeft echt wel problemen gehad in 1993. En in 1995 hebben ze eigenlijk met die totale gemeente gezegd van ja, we gaan dat toch proberen te redden. Vooral ook die landbouwgebieden, die gewassen, die grote tuindersbedrijven en die andere boerenbedrijven, die veebedrijven die daar zitten. Dat is toen gelukt, onder het motto samen kunnen we bijna alles. Dat was een vastelovensliedje en dat is toen ingezet. En moet je voorstellen dat mensen uit Lom en Velde
met die Van Aartsen samen een Aartsens liedje zingen. Nou, dat is al breaking. En ik kom net over de autoweg en daar zie je dus op die dijk die daar ligt een stuk echte dijk en natuurlijke dijk. Daar zijn ze dus met die hele grote bags, die grote zakken, daar zijn ze dus die dijken te verstevigen. Van het veerpont tot aan de A76 staan ze daar weer allemaal, hand in hand, man en vrouw. Met die zandzakken. En dat is wat ik bedoel, dat zit toch in de systemen van die generaties. 95 kunnen zich nog heel veel mensen herinneren. Dus diezelfde mensen nemen nu weer de jeugd mee. Van kom op, mouwen er tegenaan, mouwen eronder of schouders eronder. Ja, en dan maar hopen dat dat daar goed gaat vannacht of tot morgen vroeg. Want ja, hoe laat die piek dan precies is. Ik hoor ook dat dat nog onzeker is hoe dat zit. Ja. Het is in ieder geval wel een sentiment, een gevoel. Een angst ook, die doordringt in Frankrijk. Want u weet, op deze dagen maakten we eigenlijk het programma Tour de Limbourg. Daar volgden we de Limburgse renners in de Tour de France. En Wout Poels natuurlijk op weg naar de bolletrui. Bijna had hij hem. Maar daar zijn we mee gestopt. En op dit moment natuurlijk hebben de actualiteiten absolute voorrang. Is dat de urgentie? Maar dat signaal komt ook terecht in het peloton in Frankrijk. En Maurice Jesse, die is daar en heeft het sentiment de laatste dagen inderdaad zien kantelen, Maurice. Ja, inderdaad. Het is een hele vreemde situatie. Meer dan 1000 kilometer van huis en dan al dat nieuws meekrijgen. Maar wij niet alleen, ook de mensen in de Tour en dan vooral de Nederlandse en Belgische journalisten. Op het moment dat wij in het perscentrum komen, ze weten dat we van 1 Limburg zijn en van L1, dan komen ze ook allemaal naar ons toe komen vragen. Leven mee, weten wat er is, vragen hoe het precies de situatie erbij zit. Want ook heel veel mensen, journalisten, hebben familie of kennissen of vrienden in de buurt wonen. Een Zeeuwse fotograaf kwam naar ons toe, die ging praten over de watersnoodramp van 1953. De verhalen die hij had gehoord van zijn ouders. Dus iedereen leeft mee. Maar er zijn ook Limburgers werkzaam in de Tour. Die hebben de familie in Limburg zitten, wonen. Bijvoorbeeld ook tourfotograaf Dion Kerkhoffs, Maastrichtenaar. En hij moet dan tijdens het werk toch steeds denken aan het feit dat zijn Maastricht in gevaar is door het water. Nou, dat doet je zeker wel wat. Gelukkig heb ik thuis is nog alles droog. Ik woon zelf in Maastricht, maar nog aan de goede kant van het water. Dus ik heb nog alles op het droge, zeg maar. Maar het doet je wel wat, moet ik zeggen. Ik kijk wel alle filmpjes op Twitter en op internet naar. En ja, het zijn geen leuke dingen om te zien. Kijk, dat is het ergste wat je kan overkomen natuurlijk. Kijk, dat je wel aan je auto hebt, die kun je vervangen. Maar als je hele inboedel opeens weg is, dan ja, dat zijn minder leuke dingen. Maar ja, daar ben je machteloos tegen. Heb je ook vrienden en kennissen die wel wateroverlast hebben? Ja, mijn oude motorrijder, die woont onderaan de Keutenberg. Ja, die heeft een hele onderetage, is helemaal onder water. Ja, als je dat ziet, die filmpjes, dan denk je wel, oh shit, wat is daar allemaal los? Als je weet dat je hier in het zonnetje staat en daar zitten ze op bootjes en dan zie je de caravans zie je de Maas afdrijven. Nee. Had je niet liever in Limburg op dit moment foto's gemaakt van de watersnood? Nou, als ik heel eerlijk ben, niet. Nee, dan doe mij wel lekker het wielrennen. Al die rampen en zo, ik vind het al verschrikkelijk genoeg voor die mensen. Daar hoef ik niet bij te komen met mijn camera. Ja, dat wordt dan allemaal in één keer heel erg relatief. We gaan naar Remont, daar is Frank Moonen en die is bij demissionair minister-president Mark Rutte, want die bezoekt daar de Roerkade. Ja, die krijgt nu uitleg van allerlei vrijwilligers, allerlei mensen. Dus laten we even meeluisteren. Ik krijg nu uitleg van de burgemeester van Remont, mevrouw Donders. Nou, mocht er nog een dijk breken, moet er nog iets anders, dan hebben we de capaciteit. Die verbuiging? Ja. Oké. Heel bijzonder. En dat die collega's staan daar, hè, van de brand? Ja, die staan nog even een beetje aan de zijkant opgesteld. Ja, er was een woonboot op zich, hè? Ja. Ja, zelf ook de verhaling om naartoe te gaan. Dus volgens mij jongens ook veilig al een ding. Ja. Anders kun je niemand helpen. Nee, daarom. Dus volgens mij komen de helpers sowieso op het moment denk ik gekocht. Ja, we hebben handen zijn schaak, maar heel erg wel. Ja, daarom. Dankjewel, hè. Goed gedaan allemaal. Jullie gaan nu. Verlopen. Go. Eén foto. Ja. Snel maar ja. Nou, er worden nog wat foto's gemaakt voor de stands uiteraard. En dan gaan ze zo meteen weer naar de volgende locatie. Dat is ook weer een opvangcentrum waar gedupeerden zitten. Mensen die opgevangen zijn, die geëvacueerd zijn. En ik zou zeggen dat we ons dan weer melden. Meneer Remkes, onze waarnemend gouverneur, is er ook weer bij.
En we gaan dus met Mark Rutte naar de volgende locatie. En dan kunnen we hem ook wat vragen stellen. Dus ik stel voor dat we straks even terugkomen vanuit Roermond. Nou, dankjewel Frank Monen, waar we dus live konden meekijken met het bezoek van de minister-president. Die hier nog even zwaait naar een aantal omwonenden samen met burgemeester Rian Donders. Bij zijn bezoek aan de stad, aan de Roer. Die dus ook zo moeilijk heeft deze dagen. Wat vindt u ervan? Bezoek van Willem-Alexander, Maxima, minister-president. Ja, dan komen waarschijnlijk nog een aantal andere bewindslieden. Hartstikke goed om ook de erkenning te geven van eigenlijk de ramp waar je middenin zit. Ik wijs er ook nog eens eventjes op, maar dan moet de burgemeester maar eens even goed naar kijken. Volgens mij is het rampgebied ingeperkt tot Zuid-Limburg. Is het breder dan, nou gelukkig, dan is dat ondertussen veranderd. Want dat is wel terecht. Dus helemaal terecht dat de Rijksoverheid zich zo daarbij betrokken voelt. Ja, we kunnen naar, als het gaat over rampgebied. Nou, sorry. We gaan dadelijk naar Clemens Ros, maar ik begrijp, is nu nog niet aanwezig. Gaan we het dadelijk over een minuutje doen. Dan nog even terug naar het puntje wat u maakte over het rampgebied wat betreft Noord-Limburg. Is natuurlijk relevant als het gaat om het indienen van eventuele schadeclaims. Daar doelt u op. Ja, precies. Ja. Ja. Als we nu kijken naar de situatie van de komende 24 uur, van het komende etmaal. Wat verwacht u? Ja, ik verwacht met name ter plaatse van Roermond, waar de Roer en de piek die er vanuit de Maas komt, ja, dat komt bij elkaar. Dat gaat wat spannend worden. Maar goed, Rianne Donders heeft er heel verstandig voor gekozen om dat gedeelte van Roermond te gaan evacueren. En daarna volgen we het echt, ja, ik wil niet zeggen meter voor meter, maar hoe die golf zich door Limburg verplaatst. Als je het hebt over saamhorigheid, we hebben een paar honderd vrijwilligers, dat zijn onze dijkwachten, die dijken inspecteren. We hebben zelfs medewerkers die gepensioneerd zijn. Ik heb ze bij ons op de loods gezien. Die zeggen van, doe mij maar weer het jasje van Waterschap Limburg aan. Ik ga gewoon hier helpen. Die komen daar gewoon als vrijwilligers aan de slag. Andere waterschappen, het zijn uit andere delen van het land, die komen met zandvulmachines, met personeel. In die zin zie je die gelukkig saamhorigheid in Limburg, en die is ook echt typisch Limburgs. Die zie je, maar het is ook gewoon mooi om te zien dat heel het land eigenlijk met Limburg meeleeft. Daarom dat het goed is dat de regering hier is. En daarom dat ik er ook zo trots op ben en dankbaar voor ben dat andere waterschappen ook komen. Ja. Gisteren werd er nog even gerefereerd aan het moment dat het niveau van de Roer en de Maas gelijk zou zijn. Dat heel belangrijk is voor betreft die afwatering, voor wat betreft het transporteren van het water. Wanneer komt dat of wanneer is dat? Nou, op dit moment, want bij ons is het kantoor gewoon ook 24 uur per dag open. Er zijn onze mensen met de veiligheidsregio, wij maken daar scenario's in van hoe komt dat en wanneer, en daar wordt op dit moment aan gewerkt. Ja. We gaan op goed geluk even proberen om te spreken met mevrouw Ros van Dorp. Die is voorzitter van de Stichting Rampenfonds en we hopen dat ze ons hoort. En ik denk dat dat wel het geval is, want mevrouw Ros van Dorp, fijn dat u even tijd voor ons heeft. Hoe zit dat met uw fonds en met de giften die binnenkomen op Giro 777, het nummer dat u heeft opengesteld voor de situatie in Limburg? Ik hoop ook dat u mij hoort. Dat is prima. Kunt u mij verstaan? Ja. Oké, goed. Nou, ik moet u zeggen, het is echt overweldigend. In de korte tijd van vandaag hebben al meer dan 15.000 mensen het Giro-nummer 777 van het Nationaal Rampenfonds weten te vinden. En wij hopen morgen dan ook de eerste stand bekend te kunnen maken als het gaat over het geld. Maar u had het net over saamhorigheid. Er is enorm veel saamhorigheid in het hele land met Limburg en alle mensen die van de overlast deze ramp, de narigheid ervaren. En u spreekt dan over het Nationaal Rampenfonds. En voor wie zijn die gelden, voor wie is die opbrengst van het geld dat straks binnenkomt bij dat Rampenfonds? Waar gaat het naartoe? Ja, u zult zich misschien van heel vroeger herinneren dat er nog geen verzekeringen waren voor materiële schade en dat ook het Rijk nog niet zoveel deed. In die tijd deed het Rampenfonds eigenlijk alles. Keerden we ook individuele uitkeringen uit. Dat is niet langer zo. Op dit moment is het zo dat daar waar de nood gelenigd wordt door anderen en verzekerd, daar kijken wij wat er daarna gebeurt bij weer de wederopbouw. Al die saamhorigheid die zich uit in mensen die elkaar willen helpen, die projecten willen indienen die niet zo makkelijk gesteund kunnen worden. Want je kunt begrijpen, het is niet alleen materieel leed, maar ook immaterieel leed.
Of soms zijn de boeken allemaal weg van de bibliotheek en wil je wat. Nou, dat soort zaken, dus van kleine burgerorganisaties of organisaties uit de regio, die gaan wij allemaal steunen. Om ervoor te zorgen dat ze met elkaar weer gewoon aan de slag kunnen en het ook weer een beetje achter zich kunnen laten. Ja, ik kan me nog een project herinneren, een inzamelingsactie voor Sint Maarten. Maar volgens mij binnen, nou ja, niet de landsgrenzen, maar binnen Nederland zal ik zeggen. Het ouderwetse Nederland. Waar was dat de laatste keer? Dat was bij de orkaan die Sint Maarten getroffen heeft een aantal jaren geleden. Dus dat is nog niet zo lang geleden. En ook daar zie je traumaverwerking naar achteraf. Want mensen realiseren zich dan ook echt dat ze kwijtgeraakt zijn en doorgemaakt hebben. Dus daar ging het van hele soms wel toch wat fysieke dingen. Van echt spullen die ze kwijt waren en weer wilden kopen of krijgen. Tot aan rouwverwerking bijna. Dus ouderen en jongeren die met elkaar samen konden komen en waar organisaties iets voor wilden organiseren. Dus het was een mix aan behoeften. En die hebben wij geprobeerd te steunen. En heel snel en heel flexibel. Want we zijn eigenlijk een kleine stichting die voor de gewone burger het geld inzamelt. Hartstikke bedankt voor uw tijd, mevrouw Clemens Ros van Dorp. Mooi dat het inderdaad binnenstroomt op dit moment. En hartstikke fijn dat u het initiatief neemt. Giro 777 dus. We gaan nog even snel naar Frank Monen. Die kan spreken met de premier, met Mark Rutte. Is er nog niet, begrijp ik. Goed, dat in ieder geval dat rampenfonds. Tom, kun jij nog herinneren? Rampenfonds, wat is het nou? Ja, ik ben groot geworden met Code B dus, en de humor van Code B. Dus ik ken wel de verhalen van het Rampenfonds, maar dan andersom. Nou, wij hebben, even serieus, wij hebben toen ook een inzamelingsactie gehouden, volgens mij bij Omroep Limburg Radio. En 1,5 miljoen gulden, denk ik, dat er is opgehaald. Op één lange radiodag iedereen oproepen, zeg maar de grote bedrijven duiden in het zakje. Ja. En dan komt de gouverneur, die verdubbelt alles. Misschien nog een goed president van dit jaar. Ik hoor, sorry, ik moet je even onderbreken. Nee, want ik hoor dat Rutte en Monen wel klaarstaan nu. Dus we gaan naar Frank Monen in Roermond. Ja, wij lopen weer vanuit de Roerkade terug. Meneer Rutte, u gaat zo meteen, heb ik begrepen, naar een opvanglocatie. U heeft natuurlijk de afgelopen dagen de beelden gezien, de video's gezien op het journaal. Nu ziet u het in het echt. Dat is toch een verschil, of niet? Ja, kolossaal verschil. Jullie hebben daar een fantastisch verslag van gedaan en heel Nederland volgt jullie. Maar uiteindelijk is het zelf kunnen zien van wat hier gebeurt. Ja, het is zo indrukwekkend. Ik vind het zo vreselijk voor ondernemers die het heel zwaar hebben. Ik vind het zo bijzonder, ook wat de veerkracht is, hoe mensen voor elkaar klaarstaan. En dan heeft hij eigenlijk het ergste nog niet gezien, want dat was in Valkenburg, daar waar eigenlijk het hele dorp verwoest is. Dat is verschrikkelijk. Maar goed, het punt is, koning en koningin zijn gisteren in Valkenburg geweest. En ik had gisteren de commissaris aan de lijn en die zei, weet je, koning en koningin in het zuiden, het water gaat er iets omlaag nu. Er is heel veel schade, heel veel zorg. Maar zou je misschien ook willen gaan kijken naar de plekken waar nu de zorg heel groot wordt? Dat is natuurlijk toch Venlo en Roermond op dit moment. Dus vandaar dat ik naar deze twee steden ben gegaan. Ja, er begint nu een grote herstelcampagne. Hè. In Valkenburg begint het al en later in de rest van de provincie. U heeft het rampenplan al in werking gezet met het kabinet samen. Kunt u garanderen dat heel Limburg geen schade hiervan ondervindt? Dat alle schade wordt vergoed? Dat kan niet, dat gaat niet. Ik kan er altijd garanderen dat we tot uiterste zullen gaan om het in goede banen te leiden. Maar zo'n garantie kan niemand geven. Er wordt ook gekeken wat verzekeraars doen. De rest, wat de verzekeraars niet doen, de materiële schade, dat valt onder het verklaren tot een ramp van de situatie in Limburg. Dan is natuurlijk een hele grote zorg bij ondernemers bijvoorbeeld voor verloren omzetschade, als niet materiële schade, maar omzetschade. Nou, al die dingen moeten in kaart worden gebracht en kijken wat we kunnen doen. Maar ik denk dat de sfeer op dit moment in Nederland is dat we schouder aan schouder staan. En in die geest moet je kijken wat je kunt doen. Maar ik kan niet zo'n garantie geven. Nee, wanneer had u de ernst van de situatie zelf ingezien? Eigenlijk vanaf woensdag. Je zag wat maandag, dinsdag de ernst toenemen. Woensdagochtend realiseerde ik mij, we hadden ook een kamerdebat. Geert Wilders en ik de aandacht voor gevraagd in de Tweede Kamer ook. En gisteren was Stientje hier, Stientje van Veldhoven. Ja. Er was heel veel regen voorspeld, maar dit kon niemand voorzien, hè? De Maas op een stand voor het eerst in 100 jaar. Ik ga nu naar de mensen toe, want anders de ouderen willen misschien ook gaan slapen. Maar heel bijzonder dat jullie erbij zijn. Dank u wel. Dank. Ja.
Ja, Frank Monen dus in Roermond met demissionair minister-president Mark Rutte. Excuses voor de wat slechte audio-kwaliteit, maar het is ook een beetje improviseren aan onze kant. Want we zijn al een aantal dagen rampenzender en dan kunt u L1 Radio ook gewoon de hele nacht volgen. Tom Doesborg begint dadelijk aan zijn volgende shift. Dus het is wat ons betreft ook natuurlijk flink aanpoten deze dagen. Edmond Staal, hartstikke fijn dat je er bent. Van harte welkom. Van Limburgs Landschap. De berichten, het nieuws waar we de meeste reacties op krijgen, is over de dieren. De koeien, de varkens, de geitjes, de volieren. Ja, ongetwijfeld hebben jullie er zelf ook van gehoord. Die toch in gevaar zijn. Hoe is het op dit moment met de dieren in Limburg die in gevaar zijn? Het hangt er een beetje af van welke je bekijkt. Heel simpel, alle nesten van oeverzwaluwen die net weer het Maasdal hadden ontdekt, zijn allemaal nu weg. Heel simpel, die staan onder water. Maar we denken van alle konijnen, hazen, reeën, alles wat vossen, wat in het Maasdal leeft, dassen. Daar zal een slachting onder zijn, dat weten we. Dat kan zich weer herstellen, maar voor ons is het belangrijkste nu de dieren die er niet zelf om gevraagd hebben om in het Maasdal te lopen. En in het Guldal, en dat is eigenlijk heel opvallend, want die dieren lopen daar als gevolg van het hoogwater van 93 en 95. Toen hebben we met z'n allen besloten, laten we de natuur het water van de beken en de rivieren meer ruimte geven. Door de dalen in gebruik te nemen, laten we daar natuurgebieden van maken. En die dan voor het publiek openstellen. Dat was een hele goede mix van doelen. En hele goede redenen om te zorgen dat die gebieden niet vollopen met bos, is begrazen. Nou, dat doe je dan met runderen en paarden. Dus we hebben daar soorten naartoe gehaald die gehard zijn, die daar tegen kunnen. Maar je verwacht in de zomermaanden natuurlijk niet zo'n enorme hoeveelheid water. En onder 100% natuurlijke omstandigheden zouden die dieren gewoon door de rest van de natuur naar de hogere gronden gaan. Ja, Nederland is heel erg dicht bevolkt, dus die verbindingszones zijn er gewoon niet. En ja, daar moeten mijn collega's komen opdraven en de vrijwilligers. Ja. En hoe is dat gegaan de afgelopen dagen? Want we zagen natuurlijk veel koeien, runderen, wilde paarden die gevangen werden eigenlijk op eilandjes tussen watergebieden. Ja, het ging in verschillende fases. We moesten natuurlijk eerst de paniek in Zuid-Limburg de baas worden met zo enorm snel de Geul buiten de Maas, buiten de oevers tredend, enorm snel stromend, dat we begonnen zijn eerst in Zuid zoveel mogelijk dieren op hogere plekken te krijgen. Afwachtend hoe hoog gaat het water worden. We hebben in onze natuurgebieden allemaal hoogwatervluchtplaatsen. En die weten die beesten meestal wel te vinden, op een paar eigenzinnige na. Aansluitend merkten we het water gaat nog hoger komen. Toen hebben we gezegd, nou moeten we ze uit het terrein halen en zelf naar hogere gebieden brengen, want anders houden we het niet. En zo zijn we dat eerst in Zuid gaan doen, toen in Midden. En eigenlijk zijn we gisteren pas definitief in Noord begonnen, omdat we eerst de hoop hadden dat die gebieden hoogwatervrij zouden blijven, maar helaas, dus nu is alles overal weg. Op een paar dieren na die we helaas niet hebben kunnen vangen en die staan nog in het water nu zelfs. Ja. Moeilijke berichten, vaak slecht nieuws, maar zo zijn er op dit soort momenten ook kleine flarden aan goed nieuws. Willen we u niet onthouden, bijvoorbeeld in Valkenburg, waar de Geul dus overstroomde, waar het water eigenlijk via het Helderpark ineens in de tuinen van veel mensen terecht kwam. Onder andere in de tuin van Rob Knubbe. Die ving de goudvis en ging hem vandaag terugbrengen naar zijn thuis in het Helderpark. Zijn hele huis, zijn hele kelder en zijn hele tuin stonden onder water. En dit zat er ook bij. Helderpark. Uit de vijver bij het Helderpark. Ja, in de tuin. En de goudvis kwam in de tuin van Rob terecht via de vijver van het Den Helderpark. Aangelegd in 2014 aan de middeleeuwse stadsmuur van het voormalige kasteel Den Helder. En na een dag stress en trauma van die verhuizing van de vijver naar de tuin, naar de gieter, gaat de goudvis vandaag terug naar waar hij vandaan komt. Even een klein beetje goed nieuws op deze dag van ellende, want zo ziet het eruit op dit moment in Valkenburg. De oversteek naar het Helderpark en dan is het nog even zoeken naar een goede plek. De water vindt het in. En het goede nieuws verspreidt zich dan al heel snel door de buurt. Een goudvisje terugbrengen. Het zal ook Willem-Alexander en Maxima goed doen. Dit kleine beeldje van geluk uit Valkenburg. De goudvis weer terug in het Den Helderpark. Nou, zo hopen we ook op goed nieuws uit Venlo bij Vicurie, waar die evacuatie aan de gang is. Wouter Nelis is erbij. Hoe gaat het, Wouter?
Ja, Maurice, de berichten die zijn eigenlijk nog altijd hetzelfde als een uurtje geleden. Men is nog altijd aan het evacueren. En dat is natuurlijk een enorme klus. Met een ambulance of 40, 50 zijn ze bezig om dus in totaal 200 patiënten uit het ziekenhuis te krijgen. Dus daar gaat men gestaag mee voort. En als het goed is, dan duurt dat nog tot vannacht. Maar we hebben nog geen berichten gekregen dat het daar niet zou lopen. De Maas hier achter mij die blijft stijgen. Ik denk ook sinds de laatste keer dat wij elkaar spraken is die weer een paar centimeter omhoog gekomen. Ik weet tot slot nog even een letterlijk en figuurlijk een heel mooi beeld laten zien. Dat is een beeld dat staat daarachter. Dat is een kunstwerk van een kunstenaar die heet Rick van Rijswijk. Die had waarschijnlijk ook nooit kunnen bedenken dat zijn beeld ooit nog met de voeten in het water in de Maas zou komen te staan. Maar dat beeld dat heet De Vreedzame Krijger. En dat beeld zegt stop tot hier en niet verder. En dat is precies wat wij natuurlijk allemaal hopen op een dag als vandaag. Wat heel Limburg hoopt met betrekking tot het water en de wateroverlast. Tot hier en niet verder. Ja, dankjewel Wouter Nelissen. Daarmee ronden wij hier af in Horsten de Maas. Morgen zijn we er opnieuw. Dan komen we met een update vanuit Sittard-Geleen over die situatie rond het water. En dan weten we hoe het is in Zuid, maar vooral ook hoe het gaat in Midden- en Noord-Limburg. Want daar gaat de grote watermassa op dit moment naartoe. Edmond Staal, hartstikke bedankt voor dat je er bent. Ton Doesburg, veel succes vanavond. Te volgen op L1 Radio, de calamiteitenzender. Zeker. Ook nog gewoon de komende dag. En Raymond Palme, heel veel succes hier in Horsten de Maas. Hartstikke fijn dat we er mochten zijn. Vanuit Zevenum dus wens ik u een hele fijne avond. Voorzichtig. Tot morgen. Het was triest voor te zien allemaal. Dus we zijn nu de laatste loodjes aan het doen en over 10 minuten zijn we weg. Vertrekken, hoger gelegen gebieden. Een volledige evacuatie van Vicurie Medisch Centrum aan de Tegelseweg in Venlo.